Nou, en dat is nou wat ik mooi vind aan gras. En dan zie je fluitenkruid en allerlei dingen die een slootje. Ik volg niet de exacte foto, maar die boom die staat bijvoorbeeld daar in het echt. Ja, toch een verbinding. Als ik aan het schilderen ben, dan kijk ik 's morgens, voordat ik ga eten, ga ik even kijken. En 's avonds in de bed ga ik ook even kijken. En vaak kom je dan op dingen van, ja, dat vind ik toch niet zo mooi, dan wil ik dat toch weer anders hebben. Hier komt na de rand komt hier de tekening overheen, maar omdat die kleur die komt natuurlijk ook daarin. En stukken waar bijvoorbeeld de tekening niet komt, daar spreekt deze kleur, die spreken daar weer mee, waardoor je dus toch een levendig geheel krijgt. Hoe ben je nou eens gasschilder geworden? Ja, dat is een ontwikkeling. Kijk, als je buiten schildert, dan kom je ook zeker in Friesland, kom je automatisch wel ergens een vijand tegen of zo. Of je denkt, nou, dat vind ik mooi, hè? Dan bijvoorbeeld een hekje en dan tegen het groen van die achtergrond. Maar op een gegeven moment, ja, dat is eigenlijk niet bewust. Dat is een proces dat je ja, toch meer details gaat gebruiken in je schilderij. Ja, en dat kom je automatisch met die spreekjes uit. Daar is geen ontkomen aan. Hè? Je geeft wel een weergave van de werkelijkheid, maar wel zoals jij het invult. Nou, en dat gras, dat is op een gegeven moment is er ingekomen. En dat vind ik toch wel erg mooi eigenlijk. Dit is bij Nijbeets en dat heb ik ook als potloodtekening. En dat is, waar is dat ook weer? Oh ja, tussen Appelscha en Smilde. Nou weet ik het weer. En daar ga je dan eerst een foto van maken? Ja, want dat is echt geen doen. Maar weet je hoe lang ik ermee bezig ben? Dat gras, dat is ontzettend veel werk. Stel je voor, dan ben ik helemaal verkleumd. Of ze weet niet meer wie ik ben. Hoe lang ben je met wanen dan? Nou, ik ben niet altijd. Ik schilder niet elke dag. Dat schilderij wat het gras zo is. Daar ben ik meer dan een jaar mee bezig geweest. Maar niet constant hoor, zo wil ik dat niet zeggen. Maar het is wel heel veel werk. Vieren jou bij dit schilderij landschapspijn? Ja. En ik wil niet zeggen dat ik daar nou onder lijd, zo is het ook niet. Maar ik vind de term landschapspijn vind ik heel erg goed. Dat is precies wat ik daarbij voel. Ik ben niet tegen bepaalde ontwikkelingen in het landschap, maar sommige dingen, dat doet me toch wel een beetje zeer. Want over een tijdje, als we hiermee doorgaan, hebben we alleen nog maar een industrieel land. Met alleen nog maar groene vlakte waar geen leven meer in zit. Zoals bijvoorbeeld hierin. Dit vind ik mooi en dit is een mooie berm. Alles wordt weggewaaid. En dat vind ik heel erg jammer om dat te zeggen dat het me zeer doet. Ik tikkel niet overdreven. Als ik er heel diep over nadenk, wel, maar gelukkig niet altijd.